Hij doet het, hij doet het. Hij doet het. Nu moeten wij nog. We doen een duo-sprong. Ja, wij doen een duo-sprong. Dus hij moet vandaag gefilmd worden. Ja, je moet echt ons aankomen zien lopen. Nou, komt dan. Hij filmt nog, hè? Ja, dat is een beetje op. Nou, hup. Moeilijke kans. Oh, hij is niet koud. Hij is niet koud. Hij is niet koud. Nee, tuurlijk is hij niet koud, man. De boel al. Doe het zo, hè? Zo. Hij is niet onder. Ja, we zien hem, man! Grijp, man. Onder water, kom maar, warm, hè? Onder water. Hey. Hoe maar, kun je nog warmer of niet? Ja, dat duurt een uur, man. Die zijn Hij heeft hier stroom.